Alle basisscholen in de stad krijgen deze week een Fairtrade lespakket. Vandaag gaf burgemeester Reewinkel het eerste pakket aan basisschool De Vlint in Gravenburg. De lespakketten zijn betaald met het geld dat de gemeente tegelijk met de titel Fairtrade gemeente kreeg. We hopen met dat lespakket dat de kinderen dus leren en dat we via het onderwijs de kennis over fairtrade, eerlijke handel, weten te vergroten. Want die kinderen gaan dat bijvoorbeeld weer thuis vertellen en mensen raken er op die manier denk ik ook met elkaar over in gesprek. De lespakketten zijn gemaakt door de Wereldwinkel, de afdeling Natuur- en Duurzaamheidseducatie en het Centrum voor Ontwikkelingssamenwerking. In het pakket zit een Fairtrade voetbal onder andere. Deze bal is dus Fairtrade en naast dat die Fairtrade is, dus eerlijk geproduceerd, staan er ook mooie afbeeldingen op over de millenniumdoelen. En dat zijn 8 doelen die we hebben afgesproken met elkaar om de wereld een beetje beter te maken. Leraren kunnen die bal gebruiken om les te geven over die zware thema's. Dus de scholen kunnen op een vrij eenvoudige manier de hele Fairtrade gedachte nog eens goed onder de aandacht brengen. Op een leuke manier, door een klein stukje instructie, maar vooral de kinderen zelf dingen te laten doen. En wat zit er nog meer in het pakket? Naast deze bal zit er dus nog een lesbrief voor de leerkrachten, zodat ze een beetje geholpen worden over hoe doe je dat dan vervolgens in je les. Er zitten leskaarten in, er zitten nog 3 producten, Fairtrade producten in, om ook weer wat meer erover te vertellen. En alles is verpakt in een mooi Fairtrade tasje. Op basisschool De Vlint voegt het Fairtrade pakket veel toe aan de bestaande lespakketten. Op dit moment zit het nog niet echt in het lespakket wat we nu hebben. Het hoort eigenlijk een beetje bij aardrijkskunde of geschiedenis, maar vooral bij aardrijkskunde. En daar zit het in de methodes die wij nu hebben, zit dit niet echt. Het wordt wel zijdelings genoemd, maar niet heel erg veel. En dus het voegt hartstikke veel toe. Daar zijn de leerlingen het helemaal mee eens. Waar heb jij geleerd wat Fairtrade betekent? Gisteren op school kwam er een mevrouw, Marijke. En die is toen, heeft het dus uitgelegd. En dus zaten we in een kring en konden we vragen stellen. En dus heeft ze alles geleerd over Fairtrade. Dus eigenlijk weet je dat nog maar 1 dag wat Fairtrade betekent? Ja. En hebben jullie veel producten thuis? Nee, nog niet. Want het is nog maar pas echt bij ons thuis bekend en zo. Dus vanaf nu wordt het wel vaker gekocht bij ons thuis. Ik heb het al verteld, maar ik ga nog iets uitgebreider vertellen. En dan hopelijk kopen mijn ouders het ook wel. Hoe meer kinderen hiermee naar hun ouders stappen, hoe groter het effect van het lespakket.